Jongens, ik slaap nu ergens deze week. Dit slaat alles. Ik ben hier met Malibu mee te doen aan de Malibu Games. Ik heb geen idee wat ik daarvan moet verwachten. Een soort van wipe-out, expeditie, Robinson, combinatie. Ik ben niet in mijn eigen slaapkamer, zoals je misschien wel ziet. Ik ga het gewoon laten zien. Ik ben wakker geworden in de Dominicaanse Republiek. Goedemorgen! Ik moet een beetje haasten, want het is een belangrijk moment. Ik ga nu naar mijn team toe voor het eerst. En ik ben van plan om met deze mensen de Malibu Games te winnen. Dus ik ben helemaal niet hoe het team zit. Hé, en is deze outfit tropisch of wat? Ik match met de palmbomen. Oké, dit is de naam. De Beach Ballers. Woep woep, team! We zijn dus een yell aan het bedenken en het gaat nog helemaal uit de hand hier. When I say beach, you say ballers. Beach, ballers, beach, ballers. De beach ballers die zijn roze en wij gaan nu samen de spellen spelen. Het gaan geen kinderachtige spellen zijn. Ik ga het gewoon loslaten, ik ga mijn team opzoeken en we gaan er gewoon voor. Dat is fucking leuk. Hey team, are you ready? Het roze pak is uit, dus Miek is van mijn gezicht. Dat wil zeggen dat we niet in de finale staan. Morgen nieuwe ronde, nieuwe kansen. Het ziet er zo leuk uit. Het zijn een soort van pilaren waar we op moeten staan. En dan worden er waterballonnen afgeschoten op, wat zijn het? Citroenen, limoenen en als het geraakt wordt, dan val je in het water. Kijk! Ik wil niet. Jawel. Leave me alone. Ik wil gewoon heel even delen dat wij gewoon gewonnen hebben. Wat gebeurde daar? Ja, zij was maar een afleider. Oh, is dat zo? Ze is like doing...